Iets voor 9 uur werden de laatste vlaggetjes aan de bagagedragers geknoopt door de vroege vogels van de fietsvierdaagse. Waar het andere jaren in gepoppel was om na het luiden van de bel als eerste weg te zijn, ging het er dit jaar iets anders aan toe. Wat mooi was toen om te zien vanmorgen was dat in tegenstelling tot andere jaren er meer spreiding was in de start. En dat is weer veroordelen natuurlijk in de routes, dat we daar ook meer spreiding krijgen en ook op de start- en rustlocaties. Dat is mooi om te zien. De wethouders Lone, Peters en Van der Putten kwamen op een bijzondere manier naar de opening toe. Na de protocollen liet wethouder Busser de bel klinken. Vanaf dat moment konden onder andere de 850 vooringeschreven deelnemers van start op de 3 verschillende afstanden die naar diverse plekken leiden. Ja, onze routecommissie die is vorig jaar nieuw gestart en heeft dit jaar enorm veel nieuwe routes gevonden. En ook nieuwe start- en rustlocaties. Vandaag gaan we bijvoorbeeld als rustlocatie Raceway in Venray, de racecircuit. De mensen, degenen die nog aankomen. En donderdag is bijvoorbeeld, gaan we naar Duitsland. Dat is heel lang geleden dat we naar Duitsland zijn geweest. En dat schijnen enorme mooie routes te zijn. Dat is de 60 kilometer die daar naartoe gaat. En op woensdag hebben wij voor de kinderen weer een speciale tocht van 18 kilometer. In samenwerking met IVN Geisteren. Net als vorig jaar kon er deze editie ook digitaal ingeschreven worden. Voor de administratie een fijne werkmethode. En we moeten zeggen dat heeft een enorme toename gebracht met inschrijving, digitale inschrijving. En heeft ook enorme veel voordelen voor onze penningmeester. Want het is weer binnenkomen, formulier scannen en je kunt gaan starten. En alle financiële afwikkelingen zijn al gedaan, dus dat werkt prima. De fietsvierdaagse hoopt net als vorig jaar de 2000 deelnemers te kunnen bereiken. Speciaal voor hen is er ook een nieuw initiatief geboren om op een gezellige manier weer op krachten te komen. Ja, in goed overleg met toeristisch platform Venray en Venray Bloeit hebben wij 6 horecasponsoren benaderd. En die zetten een fietsvierdaagse menu ter beschikking voor al onze deelnemers, maar ook voor mensen die niet aan ons evenement deelnemen en s'avonds lekker willen eten. Het is de bedoeling dat de mensen hier lekker komen fietsen. En vanaf 5:30 kunnen ze bij 6 horecabedrijven in het centrum genieten van een fietsvierdaagse menu. Prijzen variërende van een tientje tot ongeveer 30 euro, dus voor elke portemonnee zit er wel iets bij. De fietsers zijn tot en met vrijdag in de wijde omgeving te signaleren.